Even kijken, wat is dat? Max. Maxi Pops. Plaat. Ja, leg maar niks. Grafzaaien. Ja. Ja, ik zie heel die graflont niet. Ja. Nee joh! Vuurtje Bos! We staan voor lul! Vuurtje! Wat een kut! Oh. Ga ik weer meemaken. Gooi maar vuurtje tegen hem. Ik heb je normale. Geef maar, doe! Ja, juist! We staan weer voor lul, man! We staan gewoon weer voor lul! Oh, dit! Allemaal beter! Juist! Juist! Leuk man! Mooi met een handpost. Ja! Lang door. Hey! Eindbommetje! Ja, dit is een eindboom. Ja, mooi. Ja, lekker zeg hé. Dat is een mooie antwoord. Heerlijk hoor. Juist. Die is wel goed.